Ik zit hier met Michel van der Kroft van restaurant Het Nonnetje in Harderwijk. Michel, jij noemt jezelf een bevlogen chef-kok. Kun je dat uitleggen? Ja, met die bevlogenheid bedoel ik eigenlijk de pure passie die ik voel voor mijn vak. Ik ben ervan overtuigd dat je dit vak alleen volhoudt als je gepassioneerd daarvoor bent. Mooie producten, omtoveren naar smakelijke gerechten waar je gasten s'avonds heel erg blij van worden. Het is een roeping, ik kan niet anders omschrijven. En je wil dat de gerechten creatief en verrassend zijn. Hoe krijg je dat voor elkaar, elke keer weer? Dat begint toch met een soort van brainstormen. Samen met mijn souschef ga ik zitten. Denken we na over seizoensproducten, smaakcombinaties en al pratende ontstaan onze nieuwe gerechten. Oké. Dus en dan ga je experimenteren of hoe werkt dat? Dan gaan we natuurlijk eerst experimenteren. Kijken hoe pakt een smaak uit. Is hetgeen wat we in ons hoofd bedacht hebben, komt het ook zo over. En dan is het of in één keer goed, of je gaat schaven en fine-tunen, net zolang tot het goed is. En pas dan ga je het aan je gasten serveren. Wat is jullie specialiteit? Hebben jullie een specialiteit bij Het Nonnetje? We hebben niet echt specifiek één specialiteit, behalve dan dat we het leuk vinden om te werken met producten uit het seizoen. Ja. En een beetje uit onze eigen regio. En verrassend en creatief koken, dat is toch wel iets waar we ons graag mee naar voren presenteren. Ja, en nog iets opmerkelijks. Jullie laten de koks meelopen als bediening in de zaak. Ja, dat klopt. Wij lopen als koks zelf mee. De gastheer-eigenaar Robert-Jan Nijland geeft de menukaart. Of ik geef de menukaart. En daarmee is al gelijk het eerste contact met de gast gelegd. Overigens, iedereen die bij ons binnenkomt en geplaceerd wordt aan zijn tafel, die krijgt binnen een halve minuut een groet uit de keuken. Een kusje uit de keuken noemen we het ook wel. En dat is een heel klein hapje die je gewoon zo even in één keer in de mond stopt. Om de smaakpapillen even op scherp te zetten. Je zou het een soort van pre-amuse kunnen noemen. Maar het moet gelijk eigenlijk onze gasten het gevoel van welkom geven. Want ook als kok vind ik, de basis van ons vak is gastvrijheid. Dat je het leuk vindt om gasten te ontvangen. En ik vind eigenlijk dat je in ons vak gasten moet ontvangen alsof ze bij jou thuis te gast zijn. En daarom maak je even contact met. Wij maken contact, wij zetten zelf gerechtjes in. En het is een samenspel tussen keuken en bediening. Eén, wij vinden het zelf erg leuk omdat je het direct contact met de gast hebt. Twee, de gast vindt het fantastisch, want hij krijgt persoonlijke aandacht van de chef of een van de andere leden van de keukenbrigade. En ze kunnen gelijk hun feedback teruggeven aan ons, hoe ze het vonden, of ze het lekker vonden. Wat voor ons natuurlijk weer leuk is om te horen. En zo ontstaat er een heel leuk samenspel, ook tussen de koks en de gasten. Hartstikke leuk. Dankjewel. Alsjeblieft.